Ik wil nog heel even een klein stukje laten zien van de andere instrumentatie die ik heb gebruikt hierop. En daarvoor ga ik heel even snel een elektrische gitaar aansluiten. Want ik wil jullie even een voorbeeldje geven van de slide gitaar. En dat is precies wat ik gebruikt heb in dit stukje muziek. Om een beetje extra sfeer toe te voegen. Even kijken als ik hem zelf een klein beetje delay en reverb geef. En een klein beetje distortion. Dan zou ik bijvoorbeeld even kunnen laten zien hoe ik... Dit was geen bestaand nummer. Dit is iets wat ik gisteravond even heb opgenomen. Omdat ik wist dat ik deze akkoorden ging doen. En toen heb ik deze drie akkoorden met een akoestisch gitaartje opgenomen. En daar heb ik ook nog wat slide gitaar aan toegevoegd. En dat is het geluid wat je hoort wat een beetje zo klinkt. Ik zal even een stukje spelen over de track. Dan kunnen jullie even horen hoe dat sfeer toevoegt aan wat we hier hebben. Dan zal ik daarna even iets meer over uitleggen. Oh, even een stukje terug. Voorbeeldje. En dan zal ik jullie even laten zien wat een slide precies is. Slide is een soort, ja, hoe noem je het? Een soort cilinder van metaal in dit geval. Je hebt ze ook van glas. Vroeger gebruikten ze ook wel bottlenecks, dus gewoon het topje van bijvoorbeeld een bierflesje. En die worden gebruikt om over je vinger te doen. En daarmee kan je glijden over de snaren. Waardoor je een soort zangerige kwaliteit ervan kan maken. In plaats van dat je alleen de frets. Je hebt veel meer. Je hebt opeens veel meer noten ertussen. Dat betekent ook dat je makkelijk vals kan spelen. Dus je moet wel goed opletten en het kost even een tijdje oefenen om de noten er mooi uit te krijgen. Maar dat is een manier van gitaarspelen die veel wordt gebruikt, ook in country vooral. En veel ook in nummers van Johnny Cash zul je wel herkennen dat er wel eens slide wordt gespeeld. Even kijken, jammer dat ik geen slide heb. Dat maakt niet uit. Het was ook eigenlijk meer om even te laten zien wat voor instrumentatie er op de achtergrond was. Mochten jullie daar echt een keer op in willen gaan, laat het me dan vooral weten. Dan zou ik even een klein lesje slide kunnen doen. Voor nu wou ik het vooral gewoon even laten zien. Om in ieder geval de kennis over het instrument weer een beetje uit te breiden. En te laten zien wat er allemaal kan met de gitaar. Want er is natuurlijk veel meer dan alleen het spelen van akkoorden. Je kan op een elektrische gitaar nog een hele hoop. En mochten jullie daar interesse in hebben, dan wil ik ook best af en toe wat minuutjes de elektrische gitaar er weer bij pakken. Want dat heb ik al een tijdje niet gedaan.